Welkom bij een nieuwe werkplaatsvlog. Ja, we gaan de koepel alvast naar buiten sjouwen. Want morgen vroeg, er komt namelijk Variel met een vrachtwagen om de koepel te transporteren naar Mulaan. Ja, en dan wordt hij gestraald en ook gespoten. Dus laten we zorgen dat hij mooi klaar staat, dat we morgen gelijk kunnen laden. Dat we daar niet te veel tijd meer aan verspillen dan. Dus ik was even een plannetje aan het maken hoe ik dat nou ging doen. We hebben hem natuurlijk vorige keer binnengezet met de kraan van de vrachtwagen. En we zouden hem nou ook weer wel op dezelfde manier kunnen oppakken. Alleen dan moet hier wel het een en ander weg weer. Dat wel. Ja. Ja. Die. Binnen daar. Dat moet allemaal weg. Ja, of we moeten de koepel al naar buiten trekken. Dat kan ook. Hij is wel een beetje lichter nou. Maar we kunnen hem wel rollen. We hadden hem vorige keer met buizen en zo hebben we hem verrold. Daar moet ik nog even over verzinnen. Ja. Ja, even bekeken wat de mogelijkheden zijn. Ja, we gaan hem toch gewoon weer hier laten laden met de kraan. Dat is gewoon verreweg het handigste. En hij moet natuurlijk ook weer redelijk snel terug binnen. Dus dan blijven we aan het sjouwen. Dus ja, we gaan even daar spullen wegpakken. Alles wat hier staat. Dit. Dan BNP naar daar. De spullen daar al klaarzetten. En ja, dan kan de vrachtwagen erbij. Ja, zo moet dat doen. Denk ik. Nou. Ja, dit ding hebben we laatst nog vol gegooid. Toen was hij echt tot de rand toe vol, dacht ik. En we gaan het gewoon steeds slechter doen, volgens mij. De laatste keer hadden we er te veel in gegooid. Ja, dat wou ik zeggen. En sindsdien hebben we eigenlijk bijna niks meer mee gedaan. Dus. Oh nee joh. Hij zit tot de nek vol bijna. Nee, dat is gewoon teruggezakt. Waardeloos. Ik ruik wel benzine. Die is gewoon al verzopen, denk ik, ja. Oké, soak eraf, vol gas starten dan. Ja joh, oh, wat is het ook een takken ding. Stinkt ook wel naar benzine hier. Hebben we toch wel een ontsteking. Ja. Zo. Oh, dat is ook een soort bougie. Nog. Zo. Jo. Dat zien we niet veel toch? Hij doet het wel. Dat is toch gek. Waarom slaat hij dan niet aan? Ik ruik toch wel benzine eigenlijk. Ah, man. Feest.
Nou moet deze meneer nog even weggetrokken worden. Hè? Ja, dat kan met de tractor natuurlijk. Hè? Dat het handigste is misschien. Ja, die kaart kan volgens mij een heel stuk die kant op halen. Dat is eigenlijk gewoon wel de bedoeling volgens mij. Het zou me niks verbazen dat die hier bijvoorbeeld wel gewoon past. Dat dat gewoon beschadigd is of zo. Net niet hè. Dat gaat volgens mij net wel. Kijk. Looks good. That is very good. Hier staat voor bedoeld joh. Kijk. Mooi. Zo. Hup. Even kijken. Hij gaat zo. Zo gaan we het tegenhouden. Ja, dit moet wel lekker werken denk ik. Zo omheen krijgen. Net niet groot genoeg uit die haak. We willen kijken of we hem een beetje kunnen draaien nog, want hij staat eigenlijk net schuin. We hebben vorige keer geprobeerd toch iets tussen de rupsen te leggen en een blok ervoor, maar dat werkt allemaal niet. Want hij is zo soepel geveerd, het ding. Hij draait alles er gewoon bij tussen bij die rupsen, dat is echt verschrikkelijk. Dus ik heb er nou een ketting op aangehaakt. Hij zit niet geweldig goed vast, dus ik zou vooral niet aan deze kant gaan staan dadelijk als we gaan trekken. Nou. En dan, nou, eens kijken, even met de tractor eraan en dan gaat in ieder geval deze rups wordt dan geblokkeerd. Dus dan zou hem iets moeten kunnen draaien. Dan kunnen we dadelijk mooi daar parkeren. Ik denk dat het een goed plan is. Oké, laten we het gauw proberen. Oké, laten we proberen. Zoals te denken, doet hij natuurlijk niet hè. Uh-oh, er lag een bananenschil. Zo.
dat zijn we van plan. Ja, nou we toch zo goed bezig zijn, dan kunnen we misschien toch nog wel proberen om naar buiten te trekken, hè. Nou, we hebben in één keer plek zat hier, dus we kunnen nou gewoon met iets zo eraan trekken en hem zo naar buiten toe sleuren. We kunnen ook gewoon de tractor eraan zetten natuurlijk. Ja. Trekt hem ook wel weg, denk ik. Ja, het is niet zo'n mooie slee, zeg maar. Dan botst hier al tegen en trekt wel de vloer kapot. Dus dat is misschien niet zo'n goed plan dan. Op zich, als we hem even een beetje optillen met de heftruck zo, dan kunnen we er wel weer buisjes onder leggen in ieder geval. En hier kunnen we ook met de kraan tillen natuurlijk. Genoeg mogelijkheden. Ja, dat is zo. Ja, laten we het doen. Even kijken. Deze goeie. Zo. Zie je, onze kraan rijdt ook gewoon elektrisch. Nou, dit is goed. Maar nu moeten we hem even een beetje omhoog doen hier, want anders dan gaat dat natuurlijk niet. Net niet. Nou, dat is in ieder geval hoog genoeg. Gewoon hier naar beneden zakt alsnog, een heel stuk. Zo. Oké, ga ik hem eens neerzetten. Very nice. Nou, heftruck erbij. Nou, daar valt niks tegen. Gelijk rijden, denk ik. Richtig. Gaat goed. Ja, net dat rechtertje af, hè? Dan zakt de heftruck. Even de rolletjes verleggen, hoor. Ja, nou trek je gewoon naar buiten. Daar staat hij op. Daar kunnen we niet... Tuurlijk.
erg. Oh. Dat zou nooit doen, hij zit al op het drempeltje. Oh. Je moet er tussenuit gewoon. Volgens mij kan het ook. Je houdt hem gewoon tegenhouden. Hoppatee. Kijk hier. Dan is het weer een feestje. Kan net genoeg zijn, hè? Kijk. Hij doet in achter ook spelen. We moesten dan net niet afstappen, want dan ging hij helemaal los met zijn wielen, denk ik. Zo. Buiten zijn, hè? Ja. Wel heel net buiten toch? Nou, is wel een stukje. Ja, dit is goed toch? Hij is buiten man, niks meer aan doen. Nou, het is toch aardig goed gelukt dit. Nou, dat vind ik ook. Ja. Heel goed gelukt. Moet hij nog daar naartoe of laat hem zo staan? Hij kon hem zo pakken, hè? Ja. Ja, dan moeten we daar niet meer mee gaan sjouwen dan nodig is. Dan is dit wel goed zo. Mooi. Pallets ernaast. En dan staat hij klaar. Erg? Dit keer niet, hè? Echt, hè? Je zou zeggen de benzine is op, maar dat is het echt niet. Je moet er toch een keer een accu voor kopen.
Geen tijd te verliezen morgen met laden, hè? Zo staat het gewoon helemaal klaar. Kun je meteen met de vrachtwagen zo... Dingen erop. Piep, piep, piep. Hoppa. En weg. Zo is het maar net. Mooi. Ja, verf hebben we ook nog. $1001. Dus het is, dat is volgens mij wit, 1001. Niet weten. Het is in ieder geval grijs. 7005, dat is grijs, ja. Al 1000. Nee, dat is de kleur van de tank zo te zien. Beige zegt hij. Leeg. Niet helemaal leeg, maar ik weet niet of dat nog goed is. Zo'n zware unit. Het is dit. Nog meer 1001. Dus dat is die zandkleur. Eigenlijk dan al meteen, want die gaan wij straks spuiten. 9001. Dat is wit. Die moet wel mee. Oh. Ja, dat is die roze. Hier. 4003. Heftruckrols. Dat is goed, hè? Kan ook allemaal mee. Die ook. Meteen. Gerepareerd. Mooi man. Maken van dit. Ja. Hey. Ja. Ja, deze moet eigenlijk ook nog uit elkaar. Een draaikrans. Ja, die hoeven niet per se te laten stralen. Want ja, er zitten toch wel een beetje te veel vlakken in die nogal kunnen beschadigen natuurlijk. Hè? Die kogelbanen die erin zitten en zo. Maar ja, hij moet eigenlijk wel eventjes uit elkaar. Dat we hem even schoon kunnen maken. Nieuw vet erin kunnen doen. Ja, en dat moet natuurlijk ook wel ontroest worden, hè, want dit is natuurlijk geen porum zo. Het gaat zo eigenlijk niet. Ja, je kunt het ook niet doen, je ziet er niks meer van namelijk. Je ziet alleen deze kant nog. Maar ja, als we nou alles zo al zo goed gedaan hebben, dan is het een beetje zonde om dit dan niet mee te pakken. Ja, deze kan eigenlijk op dezelfde manier uit elkaar als die hatches. Hè, die koepeltjes eigenlijk, hè, van de commandant en de schutter. Die konden ook draaien. Er zat inderdaad een gat waardoor de kogels eruit gehaald konden worden. En dat heeft deze ook. Dit is hetzelfde systeem, maar dan een beetje groter. Kijk, hier zit een stopje. Een soort van borgveertje zo te zien. En ja, die zou eruit moeten kunnen. Het ziet er in ieder geval allemaal nog mooi in het vet en blinkend uit en zo. Dus misschien dat het er zo uitkomt. Laat het even proberen. Kijk. Hoppatee. Pakken we er zo uit. Dan moeten we niet kwijtmaken. Zien dat deze, die kan waarschijnlijk draaien. Oh, hier, kijk eens. Dat is niet eens draaien, dat is gewoon eruit pakken dit. Hoppa. Dan deze draaien vermoedelijk. Ja, dat gaat je al. Nou, dat is makkelijk. Als het maar in het vet zit, hè, scheelt alles. Nou, ik denk dat we er gerust een bak bij kunnen pakken. Oh ja, kijk daar. Zit er al een balletje? Oeh, dit is een mooie. Dit zijn mooie knikkertjes. Ik pak weer een magneetje bij. There we go. Vissen maar. Hoppa. Kijk dan. Wow, dan was je vroeger blij als je die op school had. Van die grote knikkers. Hoppatee. Nog wel één. Oh. Next. Hoppatee. Hop. Ja, dan kunnen we even doorgaan. Ik denk dat er hier veel in zitten.
Ja. Nou. Het is af en toe het probleem dat de rest ook magnetisch is, hè? Pakt hij allemaal andere dingen. Hier, burp. Nee, die moet jij hebben. Oh ja, dan krijgen we dit. Denk ik dat we onze stoflip als eerste even eraf moeten chakken. Hier, zie je dat? Kijk. Ja, dit is toch gelast. Kijk. Huppatee. Even daar. Ja. Oh, daar nog één. Zo. Oké. Oh. Hups. De kogels zelf zien er nog wel eens fris uit in ieder geval. Dat vind ik dan. Eruit. Zo. Troep eraf. Zo, dan doe je het een stuk beter. Oh, ze zitten echt dicht op elkaar. Ja, waarom? Hier joh. De poep hadden we eerder van die magneten af moeten halen. Nou gaat het snel. Ik had niks moeten zeggen. Nee. Eens. Huppatee. Zo. Hier zitten er gewoon nog. Ja, ja. Hier kan ik hem trouwens makkelijk draaien. Als ik hier trek, dan gaat het wel. Kijk. Ja, nog iets terug denk ik. Ja. Hij gaat maar een beetje kantelen. Dat is het. Volgens mij. Oh. Nee. Nou joh. Hij werd er in één keer even uit geëject. Ja. Hoppatee. Even kijken. Waar konden we die kogels zien? Ik kan eigenlijk nergens zien echt hè. Hier zo, ja, daar zitten er nog. Hier zitten er nog. Daar zitten er nog, hier zitten er nog. Hier nog. Hier niet meer denk ik.
Hier zijn ze volgens mij eruit. Nee, hier zit er nog één. Ja, zie je, er moeten er nog wel meer hoor, volgens mij. Ik denk dat we er nog niet zijn. Kijk, heel makkelijk, hier. Til hem gewoon die op. kant omhoog doen. Ja, als ik hem daar optil, dan draai je hem zo. Hij is ook niet heel zwaar, die ring. Huppatee. Hup. Tikje terug. Zo. Hoppatee. Hup. Hey. Hij heeft gewoon een klopje nodig om te merken dat het menig is. Deze niet. Die koos eieren voor zijn geld. Indeed. In die? In die. Voice crack. Hoppa. Hoppatee. Ja, hoeveel zou er nog in zitten, hè? Zou hij al los kunnen hier? Kijk maar eens. Oh ja. Ja, kijk, hij kan er gewoon af. Moet ik even kijken hoe we het beste kunnen doen, weet je? Ik ga hier een houten balkje ertussen leggen. Ik ga hem optillen. Als ik hem nou in één keer wegscharnier, dan liggen allemaal van die kleine koortjes in waar die kogels in zitten. Die mogen natuurlijk niet kapot. Ziezo! Maar ik ben benieuwd hoeveel kogels er nou nog in liggen. Ja, als ik hier naar kijk, zou ik maar beter niet meer gaan gokken, denk ik. Er liggen er al een aantal. Kijken. Zo. Kijk, hier liggen er nog. Aan mij is overal los. Ja, ze liggen helemaal tot aan hier nog. Ja, daar zie je ze liggen. Maakt niet uit. Dat is goed. Kijk dat ik hem hier ook kan optillen. Ondertussen. Dat is goed gelukt. Kijk. Het een stuk sneller. Hè? Ho, daar zitten wel kogels in, ja. Nou, dan kool je eruit. Kijk hier. Oh, daar ligt het. Ja, dat zijn fancy dingetjes dit. Dat is best, dat is mooi materiaal, joh. Zie je dat? Dat is gewalst, maar dat is wel echt zo schuin, zeg maar. Zou niet op gaan staan. Ja. Laat hem gewoon eraf tillen nou, die ring. Zo.
Oké. Oké, gaat hij dan? Hij is er nou. Oh ja, kan niet hoger. Nou, dat is niet erg. Oh, ik kan hem langs houden. Zo. Goed. Hé? Kijk hoe de muziek is, hè? Oh. Valt zo me tegen. Mm. Zo. Hey, dat is makkelijk tellen, hè? We wilden weten hoeveel kogels het waren. Ah ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18. 18. 1, 2, 3, 4, 5, 90, hè? 1, 2, 3, 4. Oké. Nou, dat is makkelijk. 9 keer 18, 162. Ja. 162 kogels dus. Dus niet 72 en ook niet 52. Ja, dat zou ik. Ja, dat is niet helemaal goed. Ja, dan hadden ze meer dan de helft van uit elkaar moeten liggen. Zo, oké, ik ga gauw een bakje pakken om alles in te doen. Yes. Nou. Gauw alles erin. Ja. Voordat mijn zoontjes hier in de werkplaats komen, dan ben ik ze allemaal kwijt. Zo. Hoppatee. Deze. Come on, do it. Die wordt de hele tijd scheef natuurlijk, dat mag die echt niet. Kijken. Ja, dat is bijna. Zo zit die prop, hè. Dit is gewoon een plat ding, toch, aan de binnenkant. Ja. Ingewikkelder moet het niet zijn, natuurlijk. Kijk, hè. Oh, 180. Nou, zie je wel. Die Russen die houden ook niet van moeilijke rekensommen. Ze hebben gewoon keurig 10 van die dingen erin gedaan. Dat telt een stuk makkelijker. 180 kogels. Ik dacht al dat er meer waren toen ik ze zag liggen. Hij is een soort van op, denk ik. Oh nee.
Zo. Even kijken. Is volgens mij nog best goed. Kijk, al die poep die erop zit, dat is gewoon opgedroogd vet, zie je dat? Dat is mooi toch? Ja, dat gaat straks wel weer netjes draaien inderdaad. Ja, dit moeten wij gewoon zelf ontroesten hier, denk ik. Er zitten hier te veel vlakken aan die eigenlijk niet gestraald moeten worden. Dat is dit bijvoorbeeld natuurlijk, die kogelbanen. Maar ook deze en ook die rand hier binnenin. Want dat is ook, kijk, dat is ook gewoon blank staal. Ik denk zelfs dat dit ding oorspronkelijk helemaal niet behandeld was. Dat het gewoon helemaal blank was. Gewoon een beetje in het vet of in het textiel of zo waarschijnlijk. Het zal waarschijnlijk hetzelfde zijn. Ja, zie je. Nou, dat is gewoon een kwestie van goed schoonmaken. Hier. Dat is perfect, hè? Hartstikke mooi nog. Shiny. Ja. Het is ook wel een goede constructie, want ze hebben het natuurlijk wel zo gemaakt dat er kan eigenlijk geen water in komen. Dit is natuurlijk zo buiten, het water loopt er hier langs af. Maar het loopt natuurlijk niet terug omhoog daar erin. Dus als die constructie nou andersom was geweest, was het erger geweest. Als je hem op zijn kop erin zou leggen bijvoorbeeld, dan loopt die groef natuurlijk wel vol met water. Nou, er valt helemaal niks tegen. Kijk, alles staat netjes klaar voor Variel om op te halen. We hebben ook nog een beetje verf erbij staan zelfs. Dus dan misschien dat we al een paar dingen kunnen laten spuiten in de eigenlijke kleur. Dat zou fijn zijn. Dan kunnen we meteen gaan monteren als alles terugkomt. We hoeven niet eerst te gaan spuiten. Dus dat zou een goede zaak zijn. Ja, daarna natuurlijk dit al uit elkaar gehaald. Ja, dat ging eigenlijk echt heel erg gemakkelijk nou. Het is wel fijn als het gewoon allemaal een beetje in het vet zit en nog gewoon beweegt. Dan stelt het allemaal niks voor. Hè? Als je kijkt hoe we hebben staan beulen om die twee die lijkenkoepeltjes uit elkaar te hengsten. Oh, dat is geen feest, maar dit ging gewoon zoals bedoeld, hè, eigenlijk. Ja. Ook al was is dan langs de buitenkant wel roestig, maar voor de rest draait het allemaal soepel, dus het ging makkelijk uit elkaar. Ja. Wat moeten we nog meer van vertellen? Niet zoveel meer. Ik denk dat we gewoon de comments moeten gaan doen en daarna nog even de Engelse samenvatting natuurlijk, hè. Ik pak mijn telefoon erbij. Even kijken. Zijn ze de comments op vlog nummer 354, de ontroesttrommel maken. Oh ja, dat is dat ding wat daar stond, hè. Nou, dat was even een probeerseltje en dat werkte eigenlijk wel heel erg goed en was makkelijk om te maken ook. Even kijken, JKS Camper Repair. Hij zegt pak een betonmolen, maak die leeg en gooi er grind in met water en wat je schoon wil maken en draai je maar. Dan komt het er blank uit, werkt super, doe ik ook altijd. Hoop dat je het ziet. Groeten Jan. Ja, ik weet dat dat goed werkt. We hadden al een keer eerder met een wasdroger wat zitten knutselen om zoiets te doen. En toen hadden we inderdaad ook al gezegd dat we eigenlijk gewoon een betonmolen daarvoor nodig hadden. En ik heb zitten kijken, betonmolens, maar die staan er echt gewoon weinig in de buurt. Of veel te duur of veel te ver weg. Dus dat was dan niet zo handig. Kijk, je moet wel rekenen, ik moet de betonmolen ophalen. En als ik daar voor een hele avond in de auto moet zitten, die tijd heb ik gewoon helaas niet. 3 kleine kinderen. Tijd in de avonden, als die eenmaal in bed liggen, dan ben ik blij. En dan zit de dag er echt wel een heel eind op. En ik denk ook niet dat veel mensen zin hebben in een vlog dat ik een halve dag in de auto zit om iets op te halen. Ook niet. Dus als dingen ver weg staan, dan laat ik dat gauw staan. Maar ja, de betonmolen is wel een super goed idee. Ik heb ook nog bij een bedrijf gewerkt, die hadden dat was dan geen betonmolen, maar dat is ook gewoon een grote stalen trommel. En dan gooiden ze dan een heleboel ponsafval in, hè? Dus al die kleine schijfjes en al die dingetjes en zo. En dan gooiden ze dan, er waren wel grotere onderdelen die ze erin gooiden. Maar die werden dan ook helemaal, die gebruikten ze om af te bramen zelfs dat. Dus dat werkt heel erg goed ook. Maar dit hebben we wel in een hele korte tijd gemaakt en het werkt ook best goed, hè? Want ik wil nog wel even wat laten zien. Maar
Er valt niks tegen, hè. Kijk hier. Het is nog niet klaar, maar het is toch al, er valt al niks tegen. En het is, dat is een dingetje wat we makkelijk snel konden bouwen. Het kost geen tijd verder, want ja, je zet het aan en je hoeft er niet meer bij te blijven. Dus dat is wel goed. Dus ja, als er iemand een betonmolen heeft in de buurt, dan hoor ik het graag. Want het is wel een ding, ja, ik kijk er af en toe naar en ik hoop altijd dat er een keer eentje in het dorp staat. Voor niet te veel of zo, en dan wil ik die wel ophalen, want het werkt inderdaad erg goed. Of als iemand hem wil komen brengen, dat mag natuurlijk ook. Ja, precies, ja. Ja, maar ja, ik wil allemaal niet te gieren doen. Ik vind het een beetje te gek om hem te gaan halen, zeg maar. Daar heb ik gewoon de tijd niet voor. Maar ja, om dan te vragen of iemand hem kon brengen, vind ik ook wel weer een beetje ruig. Ja, misschien als er iemand is die een betonmolen heeft. Het zou wel goed werken. Ik had wel een betonmolen gevonden voor heel weinig, maar die stond echt niet heel ver weg. Alleen die was kapot. En ik heb hem gevraagd wat er aan was. Ik zou er nog op terugkomen. Dus hij wist niet precies of dat hij nou elektrisch of mechanisch kapot was of zo. Dus dat is dan wel interessant. Even kijken. Dave Langers, die zegt gisteren. We gaan zelf geen zandstraalcabine maken, want het kanaal gaat over projecten, maar niet zozeer over het gereedschap. Vandaag, we gaan een dagje een ontroestrommel in elkaar knutselen. Ja, ik denk dat dat een beetje komt door de lengte van de video en wat er allemaal gebeurde. Daardoor lijkt het dat we er best lang mee bezig waren, maar we hebben de dingen echt in een half uur in elkaar geknutseld. En toen heeft hij gewoon een hele dag staan draaien en met dat resultaat, zeg maar. Als we een zandstraalcabine moeten gaan maken, ik denk dat dat niet heel interessant is voor de video. Ik denk dat we dan, als we dingen gaan maken, dan zouden we bijvoorbeeld beter kunnen gaan werken aan die BMP of zo. Dus ja, dat is een beetje de vraag, wat is interessanter om in de video te laten zien. Dus het is altijd een beetje afwegen. Dus net als vandaag ook, we hebben nou behoorlijk staan toppen met die heftruck. Ja, eigenlijk zouden we de dingen een keer helemaal uit elkaar moeten halen en moeten reviseren en van alles aan moeten maken. Maar ja, we kunnen zeg maar een video maken dat we een heftruck aan het repareren zijn. Of we kunnen gewoon een video maken dat we straks een BMP aan het repareren zijn. Dus ja, het is maar net wat jullie willen zien. Hè? Ik denk dat dat interessanter is. Ik heb zelf meer zin om aan die BMP te gaan werken dan aan die heftruck, eerlijk gezegd. Dus ja, zo is het een beetje de afweging. Even kijken. Hans Buls. We hebben overigens over zandstraalcabine gesproken. We hebben wel zo'n pistooltje en zo hebben we wel liggen. Dat wel. Maar ja, dan moeten we toch ook een cabine hebben dan weer. Dus dat is iets, dat gaan we wel. Dat staat wel op de planning, zeg maar. Want de compressor staat ook al klaar. Dus dat gaan we wel doen. Want we hebben best wel vaak dingen die we eigenlijk wel even gauw zouden willen stralen. En staan altijd met staalborstels te tobben, zeg maar. Dus de grootste investering hebben we al gedaan. Die staat er al, dus compressor, denk ik dan. Dus. Hans Buls, die zegt te veel onderdelen in de emmer. De onderdelen moeten goed kunnen draaien in het grid. Ja, dat zou best wel eens goed kunnen, inderdaad. Op een gegeven moment lag het ook allemaal een beetje in elkaar gehaakt in een klube. En dan bewegen die onderdelen natuurlijk niet meer vrij. Dus dat ik denk dat dat wel beter is als er minder dingen in zitten, ja. Maar het is wel zo dat die korreltjes die gaan ook allemaal wel rond, zeg maar. Het trilt wel aan alle kanten en zo. Ik denk gewoon dat die nog een eentje langer aan moet moeten staan. Ik denk dat dat vooral, het kost verder geen, kijk, als je je voedingen niet uitfikt, dan kost het niet zoveel, zeg maar. Dan kun je het gewoon laten draaien, je kunt het gewoon heel de dag aan laten staan. En aan het eind van de dag kijk je even hoe goed het erbij staat en dan... maar we hebben trouwens in de postvlog ook van het spul gehad, hè, om te ontroesten. Dus dat gaan we ook nog proberen. Dus de grootste troep is er al af. We moeten het eigenlijk daar nog indompelen. Dat kunnen we misschien morgen wel even proberen. Sure. Yes. Even kijken. De postvlog. We hadden het net over de postvlog. Hier zijn de comments. Peter Wismeijer. Dat jullie de hamer maar vaak en met veel plezier mogen gebruiken. Was al bang dat hij niet was aangekomen. Vriendelijke groet, Peter Wismeijer. Ja, Peter, hartstikke bedankt. Hè. Ja, we hebben een mooie grote hamer gekregen ook met de postvlog. Dus dat is, we hebben nog eens een keer iets te timmeren. Dus dat is zeker, hartstikke bedankt nog een keer. Frank van den Berg. Ik heb een Unili 50cc 2-takt Minarelli kinderquad voor je. Geen Chinees, maar Koreaanse degelijkheid. Bedrading van de motor moet nog wel even nagezien worden. Heb hem draaiend weggezet destijds. Je mag hem zo hebben. Oh, hey Frank, nou, dankjewel. Dat is vriendelijk aangeboden. Ja, ik was eigenlijk aan het zoeken voor de kinderen naar zo'n Suzuki kinderquad. En dat hoefde niet voor niks. Daar wilde ik best wel voor betalen ook natuurlijk.
Oké. Hey, stuur even een mailtje, want dat klinkt interessant. Johan Kotze. Die zegt, with that hammer you can fix huge problems. Indeed, you can fix a lot of problems with a hammer. And if you can't fix them with the hammer is not big enough. So, hey, and when we are starting in English, then let's do the English summary of today. Well, today we started with moving the turret outside and also the separate parts. Because tomorrow the truck is coming, Van Riel is coming again, and he will take the parts to Mulhaan. That's the sand blaster and the coater or painter. Well, and they are going to sand blast the turret, just like they did for the undercarriage. Well, tomorrow morning, first work, the truck arrives and he's going to load everything. And if I'm correct, Wednesday the parts will be sand blasted, grit blasted, because it's not sand but the steel metal balls. So. But of course we are going over there and take footage. So after that, when we put everything over there, well, I don't think there's a lot of explanation on that. Yeah, the forklift had a bad mood. Something wrong with the fuel, I believe. It didn't want to start. We thought it was, how do you say, flooded. Yeah, flooded. But that was not the case. I think it's something with a carburetor or maybe fuel hoses. It was leaking fuel some time ago, and now it doesn't leak fuel anymore, but now it doesn't run anymore. So, well, it has some issues. But nevertheless, everything is in position, so it did a good job. Well, after that, we start working on the turret ring, and in order to take it apart, we needed to unscrew a little cap in there. It's in the ball, the bearing race, I believe that's called a race, the groove, yes? Well, and then we could take all the balls one by one out of there and rotating it, lift it apart. And when we had it apart, of course we were very curious about the state of the groove in which the balls are rotating. Because it was possible badly rusted and pitted, but the balls looked very good, and well, after some cleaning, the bearing groove is also very good. So we can clean this part. We don't want to bring this to the blaster because there are too many surfaces which may not be blasted, of course. We don't want any damage on the bearing grooves, but also not on the teeth, and also not this surface, because on this surface there's some kind of seal. That's the part we removed at first with the angle grinder. It's spot welded on the top ring, but we need to take it off in order to get the balls out, because the seal covers half the hole from where the balls have to come out. So we needed to cut that. It's maybe a little bit of misdesign. Maybe they should have bolted it with small bolts or something like that. So it was easier to remove, but well, now we had to cut it. But that's no problem, we can weld it as well, and then we can just paint it, and it's one big party. Mm-hmm. So, well, that's about it, I guess. Did I forgot anything? No. Oh, yeah. We placed a bet on how many balls were inside the bearing. And you said? I said 52 balls. I said 72. But it turns out it's 180! Yes! So we lost our bet. There are 10 plates with each 18 balls in there. So, well, that's an easy calculation.
Excellent! Ik zou zeggen, mensen, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze vlog. En tot de volgende.